Dames en heren, de hele zomer hebben we daar naar uitgekeken en het plein staat weer bijna vol. De 41e editie van het Proevenement staat op het punt van beginnen en het Proevenementjournaal is weer erbij. Niels, voorzitter, we staan er weer. De 41e editie gaat bijna van start. Ja, ik moet je zeggen, vlekkeloze voorbereiding en we zijn alweer begonnen met de Preuvenemiet en het loopt echt gesmeerd. Preuvenemiet het laatste jaar ontwikkeld, maar ik moet zeggen dit jaar, het lijkt wel alsof het echt over de koppen lopen is. Hè? Ja, het is een hele interessante ontwikkeling, want de afgelopen, sinds 2014 zijn we begonnen met de Preuvenemiet, dus het is eigenlijk de 8e editie met 2 coronajaren. Ja, en je ziet een enorme stijgende lijn in de interesse om hier aan deel te nemen. Verleden jaar een kleine 1850 deelnemers. We zitten nu al over de 2800 mensen. Wat zijn dan die succesfactoren, die ingrediënten? Ja, ik denk dat het er 3 zijn. Enerzijds, mensen zijn weer terug van vakantie, dus die vinden het ook leuk om elkaar weer te ontmoeten hier op het plein. Het netwerken in zijn algemeenheid, het ontmoeten. We zijn een beetje de teamsvergaderingen moe en willen elkaar gewoon weer hier op deze iconische plek natuurlijk zien en ontmoeten. En het derde is dat we ook best wel veel aandacht hebben besteed aan de Preuvenemiet in onze communicatiestrategie. Ja, en dat heeft goed uitgepakt. In jullie sterke communicatie waar je het net over had, kwam ook veelvuldig het muntsysteem voorbij. Waarom? Ja, we hebben dat eigenlijk dit jaar voor het eerst geïntroduceerd. Omdat we heel graag willen dat de mensen hun glas gaan gebruiken. Dat bevordert in ieder geval een stukje duurzaamheid en het is ook wat veiliger. Ja, eigenlijk niet uw eerste jaar op het Preuvenement, maar wel het eerste jaar alleen als standhouder. Dat klopt. Vorig jaar hebben we de stand samengedeeld met Doc 5 en dit jaar ervoor gekozen voor een volledige eigen stand. Combinatie Thyssen de Wijnhandel en Bar 1717. Voor de lui wat we nog niet kennen, Bar 1717 is dit jaar geopend als uw eigen wijnbar, hè? Dat is onze eigen wijnbar, geopend op 30 november afgelopen jaar. Dus nog altijd in de opstartfase. We zijn geopend op donderdag. Dus vanaf donderdag tot en met zondag. En, juist zoals hier in de stand, daar ook hapjes eten is ook mogelijk? Alles gecombineerd. Uiteraard kunnen ze in de wijnbar komen voor een glaasje wijn, maar de combinatie 3 glaasjes met 3 kleine gerechtjes, 5 glaasjes met 5 gerechtjes. En datzelfde gewoon vrij ook op het Preuvenement doen. Dus kleine wijnproeverijtjes, 3 glaasjes, 3 gerechtjes voor een hele leuke prijs. Het is souvenir gris, dus het heeft op hout geriep en ja, hele complexe smaak, heel fijn om te proeven. Zal ik voor mensen even... Lekker! Wat een mooi proeverij. Mooi, zonnig en lekker hè. De voorzitter had het net over het muntsysteem. Hoe werkt het? We laten het zien. Ik heb nu zin in een Spa Blauw. Je gaat naar de bar. Je vraagt, mag ik alsjeblieft 1 Spa Blauw? Alsjeblieft. Dankjewel. Dan reken je af. En dan de eerste keer komt er een 1/4 lap bij. Dat is eenmalig. En dan kun je van je drankje genieten. En is een drankje dus binnenop, dan wil ze natuurlijk een nieuw drankje bestellen. En dat gaan we nu doen. Het glas is op, dus we bestellen een nieuw watertje, maar dan zonder die extra kwartlap. We kunnen gewoon ruilen. Mag ik in 1 Spa Blauw alsjeblieft. En dan ga ik naar huis, drink mijn glaas op. Alsjeblieft, geef daar een muntje voor. Dankjewel hè. Hoi hoi. Muntje is de rest van dit Preuvenement geldig, of anders ook nog zelfs volgend jaar. Dit was zo, ja, gekend restaurant, meer dan gekend in het bassin en terug op het Preuvenement. Ja, klopt. We zijn nu weer dit jaar teruggekomen in verband van nu met mijn dochter, de 3e generatie. Gewoon voor dus eigenlijk een nieuwe toekomst tegemoet en dat willen we zij laten presenteren op het Preuvenement. En die dacht, hoe kan dat dan beter dan terug op het Preuvenement? Jawel, nee, zeker. Vooral met de nieuwe zaken. En wie leuk is het dan om dat weer een beetje nieuw te presenteren op de Vriethof. Dus die kans hebben we gepakt. Wat is er voor nieuw aan de zaak? We hebben eigenlijk, ik ben een beetje een nieuwe generatie zeg ik. Dus dat zien we met nieuwe ideeën. Het restaurant is nieuw. Ook het gebied, het bassin is enorm in ontwikkeling. Dus jawel, het ziet goed uit aan die kant. Dus, ja. Wat kunnen de gasten de komende dagen hier verwachten? Ja, eigenlijk alles wat een beetje in de zee kruipt. Zwem en lik. Dus van een oesterke, lekker uit het henneke,
Of de Fruit de Meer. We hebben verschillende soorten. Een beetje tonijn, een beetje een kreefje hebben we nog. En een garnalenkroketje. En dat presenteren we nu ook met de Preuve de Mie eigenlijk. Doen we dat zo, ja. Dus eigenlijk zowel voor lunch, aperitief als diner, elk moment is geschikt. Ja, inderdaad. Dus alles van lunch tot diner, lekker kleesje wijn erbij. Of een mocktail. We hebben ook een mocktailbar staan, dus voor de alcoholvrije liefhebber hebben we ook enorm keuze. Dus. Veel succes de komende dagen. Ja, natuurlijk kun je eens lekker zelf rondkuieren op het Proevenement en flaneren. Maar mocht je wat inspiratie nodig hebben, heeft het Proevenement dit jaar op hun website of in de app diverse routes voor je uitgestippeld. En wij gaan vandaag de route nummer 1 proberen en dat is de oesterroute. En we beginnen bij stand nummer 1 van deze route, Le Troiseau. Dank u wel. Dank u. Ja, en de volgende op de route is natuurlijk Noen. Kijk eens aan. Dank u wel. Dank u wel. Een stralende eerste dag hebben we achter de rug, maar niet getreurd. Nog 3 dagen te gaan. Tot morgen.